Omwoners praten intussen maar over één onderwerp: de komst van 400 asielzoekers. Bewoners van het Taluut binnen skrokken van het brief. En ze vinden het tegenspietig dat ze haar een vrije uitjocht kwijtrijden. Maar daar letten ze het bij. Die mensen met plaak hè. En we kennen wel geen ingaan, maar een oor krijgen ze en die was het toch ik net hè. Laat dus maar eerlijk wezen. Maar dit plaak kan ik wel instemmen. De Frieske Marten had keersen van dit stikloon dat al eigendom is van de gemeente. Op landlust zullen eerst wenningen gebouwd worden, nu komen er na december vluchtelingen. Die kunnen uit de 40-tal landen komen, dat weet je net. En wat voor bebouwing wordt het? Dat is ook wat we graag in Oerlis met het dorp bezien willen wat meest passend is. Echt ten aanzien van hun woongenot bijvoorbeeld. Woonbewoners van de Wiekelerdiek zeggen dat ze in verzet komen zullen. De beide bronnen op deze plaats laten weten dat het AZC Viesten te dichtbij komt. De gemeente houdt rekken met protesten. Maar alle onderwerpen in de samenleving die mensen ervaren als een belemmering en soms als een bedreiging, krijgen discussies. In Ries sneuvelen het plan om honderden asielzoekers onder te brengen in mooi Gaasterland. Ze vonden het aantal te volle van een Lieds dorp. Ik in Balk binnen zulke loeren te jaren. Wij weten zelf dat er in oren plakken nog wel huisjes vrij binnen. Dus waarom verdelen ze het net? Of in Jouwer en Lemmer. Maar 400 in een keer, dat verbalk is dat wel heel volle. De eigenaar van de supermarkt, die het juist de krek opengegaan is, hiet de vluchtelingen welkom. Natuurlijk zorg ik dit als ondernemer. Hè. Deze mensen die moeten eten. Maar in eerste instantie vanuit het meestelijk vlak, want deze mensen die moeten natuurlijk een plak hebben.